Voel jij je wel eens eenzaam? Ik heb me tijdens corona heb ik me wel eens eenzaam gevoeld. Ja, ja, absoluut. We voelen ons allemaal wel eens eenzaam. En nou blijkt uit cijfers dat naarmate we ouder worden, dat gevoel toeneemt. Maar wat kunnen we daar nou aan doen, aan eenzaamheid? Kunt u zich voorstellen dat er mensen zijn die zich eenzaam voelen? Zeker, zeker. Ik ben zelf 74, dus ja, ik weet wat het is, eenzaamheid. Ja, natuurlijk. Ik denk heel veel mensen eenzaam zijn. Ja. Voelt u zich wel eens eenzaam of niet? Nee. Nooit? Nee. Echt nooit? Nee. Voel jij je wel eens eenzaam? Tijdens corona heb ik me wel eens eenzaam gevoeld. Ja, ja, absoluut. Wat verstaat u onder eenzaamheid? Dat je weinig mensen om je heen hebt waar je mee om kan gaan. En denkt u dat er een taboe rust op het uitspreken van ik voel me eenzaam of ik ben eenzaam? Vinden mensen dat moeilijk om dat te zeggen? Ja, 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 veel wel. Ik denk niet zozeer dat het taboe is, maar het is gewoon iets heel. Het kan een heel pijnlijk gevoel zijn, denk ik, voor mensen. Ja, dat denk ik wel. Waarom? Ja, misschien schamen mensen zich daar wel voor. Ja. En hoe voelt dat dan? Nou, gewoon dat je inderdaad niet meer eventjes naar buiten kan. Of gewoon naar iemand toe als je dat wilt. Of en je merkt dat contacten toch iets gaan verwateren op een gegeven moment. En je moet er heel veel moeite voor doen om weer erbij te blijven. Bestaat er een leven zonder eenzaamheid? Nee, dat bestaat niet. Waarom niet, denk je dat? Nou, wij zeggen wel eens tegen elkaar, we zijn over de 70. Als één van ons komt te ontvallen, dan krijg je toch een periode dat je je heel eenzaam voelt en heel alleen. Heeft u dan misschien een tip voor mensen die zich eenzaam voelen, wat ze daar eventueel aan zouden kunnen doen? Vooral gezelschap zoeken. In ieder geval het huis uitkomen, zou ik zeggen. En zich aanmelden bij clubjes. Door je open te stellen. Nou, weet je, muziek is heel belangrijk. Heel belangrijk, want dat vind ik zelf ook. Ja, daar word ik helemaal vrolijk. Er zijn, dacht ik, genoeg werkgroepjes wel of in je stad. Organisaties die je daar een handje in kunnen helpen. Ik zou eens even goed gaan kijken naar of het eenzaamheidsgevoel ook in jezelf opgelost kan worden. Dus dat zou het allersterkste zijn. Maar dat is ook heel veel makkelijker gezegd dan gedaan, denk ik. Ja, er meer op uit te trekken, meer naar buiten toe, zodat je wat meer mensen ziet. Ik bedoel, ga inderdaad in de stad lopen of ja. Bel eens bij je buren aan. Een paar huizen verder. Of spreek eens iemand aan op straat. Of als je bij een kerk bent, kan ook. Loop eens een kerk binnen. Ga daar eens. Dat kan niet zoveel. Het is best wel veel mogelijk. Bijvoorbeeld wandelingen gaan maken of iets dergelijks. Word eerst je eigen beste vriendje voordat je een fijne, mooie persoon voor een ander bent. Eenzaamheid betekent dan in dit geval eigenlijk echt gebrek aan contact met anderen. Dat is vooral. Ieder mens is anders, hè? Ja. Dus niet iedereen houdt daarvan en vindt dat leuk. Maar ik merk meteen als iemand het leuk vindt en gezellig vindt, ja, dan heb ik meteen contact. Ook niet iedereen heeft de mogelijkheden of de sociale vaardigheden om contact te leggen. En dat, ja, dat kan eenzaamheid veroorzaken. Het is heel veel in Nederland, hè? We leven in een land waar heel veel georganiseerd wordt. Ja. Heb jij nog tips voor de eenzame zielen onder ons? Laat dan een berichtje achter bij de comments. En mocht je je nou echt heel eenzaam voelen, abonneer je dan op ons kanaal. Tot snel!